allemaal en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrex, de enige echte. Het is vandaag vrijdag en het is weekend. Gelukkig weer even lekker 2 dagen even lekker uitrusten. Zondag ga ik naar de Kuip en morgen wil ik ook nog een leuke vlog opnemen. Dus zijn weer 2 leuke vlogs te zien op het kanaal. Ik heb wat problemen aan deze kant met de vlog van afgelopen zondag van Vlissingen. Ik krijg het op de een of andere manier niet voor elkaar om deze online te zetten. Ik ben nu alles aan het doen om dit probleem te herstellen. Dus het kan nog even duren. Maar ik hoop dat deze vlog toch voor zondag dat ik die kan laten zien aan jullie. Dat ik hem online krijg. Ja, ik heb elke keer dat hij maar tot een bepaalde procent dat ik hem maar kan uploaden en dan zit hij vast elke keer, dus ik moet even kijken wat de storing is, maar ik ben druk bezig om dit probleem te verhelpen. Nou, verder heb ik ook nog niet zo goed nieuws over de logo. Ik ben er nog steeds niet uit. Ik dacht eerst om het logo of de tekst It's Ultrex door de plaatjes heen te doen, maar dat is ook niet echt een goede keus. Dus ik ben nog een beetje zoekende en ik ben nog even aan het kijken hoe ik dat het beste kan oplossen. Nou, het is vrijdag. Ik heb vanavond niet gestreamd. Ik heb vanmiddag een stream opgenomen samen met Michael en met Joost. Het was hartstikke gezellig. En ja, het einde was een beetje wat minder, maar dat is gebeurd en dat komt wel weer goed. Dat was dus eventjes voorlopig even alle updates over dit. Ik ben nu nog steeds druk bezig met de storing te verhelpen. Kan misschien zijn dat de tekst wat te lang was, dus dan moet ik de tekst een beetje inkorten. We gaan het allemaal wel zien wat er allemaal zien hoe ik dit probleem ga oplossen, maar ik hoop het wel. Het is zonde om dat dit allemaal teniet gedaan wordt. Dus ik ben er alles aan doen om de storing nog steeds te verhelpen. Ben ik er een film van aan het maken. Dus ik moet even kijken waar het probleem precies zit. Maar het komt allemaal wel goed. Nou, ik ga er eventjes hangen en ik spreek jullie dadelijk nog eventjes. Tot zo. Zo, en het is inmiddels zaterdag en ik ga het nog even weg. Neem de camera mee. En dan gaan we even een ritje maken naar Rijsdijk. Dus dat gaan we even doen. En zo, lekker vroeg op. Een beetje op tijd. Een beetje lekker uitgeslapen eerst. En ik ben helemaal klaar om te vertrekken. Dus dan kunnen we nu gaan. Zo, en we zitten in de auto. Dus het schijnt dat ik in een nieuwbouwwijk moet wezen. Dus ik kom. Zo, bij het rijtje komt bij eentje mijn richting op. Maar het was dus zo dat mijn navigatiesysteem kon het adres niet vinden. En ik kon hem alleen via Google Maps kon ik hem vinden. Dus doe het maar even via Google Maps. Half uurtje rijden. Dus we gaan het wel zien. We gaan nu over de Spijkerlische brug heen. Zullen jullie nog wat, ik laat nog wat beelden zien van de omgeving. Het regent een beetje ook heel erg hard. Maar ik laat wat beelden zien van de omgeving en dan spreek ik jullie weer als ik er weer ben.
En we zijn gearriveerd. Niet echt de mooiste plek. Maar ik wou even een plekje zoeken waar ik dus eventjes kon opnemen. De verlengde laan. We zijn op de verlengde laan van Sion. Nooit van gehoord. Maar goed. Het andere was allemaal woningbouw, dus daar kon ik niet echt een goed locatietje vinden om even te filmen. Hier sta ik verder niemand in de weg, dus hier kan ik mooi even filmen. Op het uitzicht een of andere bouwplaats. Woonwijk hier ook. Alles is nog in aanbouw. Dus vandaag. Nou, in ieder geval jongens, vonden jullie deze video leuk? Doe even dat blauwe duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. En ik zie jullie binnenkort weer bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrex. En skabadi, skabadoe, skabadabadoe.